En dus kan Cambuur maar één ding doen en dat is de eigen wedstrijden winnen om de druk te houden op Volendam. Zo'n jongen toch 100 mensen zitten naar Justrion in het Cambuurstadion. En die zeggen een goed begin van de Ljouters. Dit is Martijn van der Laan. Komt van achteruit op. Gaat de 1-2 combinatie om bij Martijn Barto. En scoort in de 14e minuut de 1-0 voor de Ljouters. Een prachtig scenario voor Cambuur. Vreugde op de bank bij de Ljouters. En een prima doelpunt van Martijn van der Laan. En het stadion gaat uit zijn dak. Het is een fantastische sfeer in het stadion. En het is een prachtige combinatie tussen Van der Laan en Barto. In de laatste die jouwt hem prima on Van der Laan mooi. 1-0 voor Cambuur. Een paar minuten later is het hier Martijn Barto ervan terug. Wat een enorme mogelijkheid. Hemmen staat vrij voor de goal. Barto besluit aan Scott. Dat verbuistering van Hemmen en uiteindelijk ook van hemzelf. Dit hier de 2-0 wezen matten. Verbuistering ook op de bank. Want daar mag hier Cambuur eens de wedstrijd al beslissen kunnen. De rest van de eerste helft wie net al te best van de Ljouters. Maar dan komt de tweede helft. Hier, Adnana Tigedouini. Draait prachtig vrij en zit hem heeg in de goal. Peter van der Vlag, oud-keeper van Cambuur, is kansloos. Binnen 2 minuten 2-0 voor Cambuur. Ik deed alsof ik naar rechts ging, maar ik ging naar binnen. Ik versnelde nog langs één speler en ik dacht, ja, ik schiet gewoon een lange hoek met links. En ja, ging er gewoon lekker in, dus mooi. En dan komt het bericht uit Volendam. Het is der 1-1 weer in de wedstrijd in MVV. En dus is Cambuur het absoluut virtueel Mai koprenner in de Jupiler League. En gaat het op jacht naar meer. Prachtige combinatie hier, die uiteindelijk net goed bij Hemmen uitkomt. En dan kan Tigedouini nog de bal oppakken. Via Bijker. En dan gaat het Scott oer. De Cambuur-spelers zijn op jacht naar meer treffers. Dit slag het krijgt even net. Maar dan, attentie, voor de paas van Oebeles Kokker. Gaat naar de linkerkant, naar Adnana Tigedouini. En let op deze beweging. Prachtig. Hij zet Almeida helemaal voort. Zet voor. En daar zit Martijn Barto. En die wit om wat er deze goal te tankje had. Een schitterende beweging van Adnana Tigedouini. Nog één keer. Ik ben een technische speler en ja, dat soort dingen ja, hoort eigenlijk bij mij. Ja, het is gewoon goed gelukt en dan weet ik dat Barto goed bij de eerste paal komt. En dan geef ik hem gewoon strak daar neer. En hij schiet hem goed binnen. Het was de laatste actie van Tigedouini. Hij valt licht blesseerd uit. Melvin de Leeuw is zijn vervanger. En Cambuur gaat terug in de jacht op doelpunten. Dit is in de 84e minuut. Mark Diemers, ook al een invaller. En hij weet ook Van der Vlag te passeren. Zet hem bij de Einstein tussen Cambuur en Emmen op een 4-0. Prima actie van de jonge middenvelder die na het eind van dit seizoen naar FC Utrecht gaat. En Cambuur pakt een rommeloorwinning. Maar ja, aan de andere kant, Volendam pakt de 3 punten. En het verschil tussen beide ploegen bleef dus 2 in het vadio van Volendam. Ja, we hebben gewonnen. Maar de eerste helft vind ik net tevreden over. Als we druk houden, dan maken we echt druk aan. En ja, daar weet ik wel behoorlijk pissen om. Dus daar vind ik dat de voorste 4 gas aan moeten. En ja, dat dienen ze net. Dan hak ik in de rust, kan je of zat er ook in en dan een alle 4 eruit. Dan speel ik wel met 10 man. Of we draaien om. Nou, ik denk dat ze dat de tweede helft goed in hadden. Dat had ik een beetje mijn tactisch vermogen te maken. Een kleer dat mij. Maar er moet alleen iets meer gebeuren. Nou, en ik vind wel dat ze de tweede helft zich daarin hersteld hebben. Dan wordt het in Volendam 1-1. Ja. En dan gebeurt er wel wat. Ja, ik wist het dus al, want ja, die televisie weer vlak achter ons. Dus CP zei het me. Ja, en dan merk je dat er iets gebeurt. Hè. Dat roezemoester door het stadion, dat merken wij ik en dat merken de jongens ik. En dan komt het op dat bord. Ja, dat is eigenlijk het scenario waar ik op hoop hier. En als dan na het yes dat ze op de binnenkant peel zit, dat ze een panel gaan maken MVV. Ja, dan denk je, potverdikke, ben we er tegenbij, we ben er tegenbij. Maar kleer, het wie net zo. En maar horen we nog een week, we kunnen gewoon trollen even lekker. Hè? Heerlijk.